Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws van vandaag op een rijtje. En aan het eind van het programma hebben we ook nog wat leuke video's. In ieder geval over een 9-jarige die gaat boksen in Mexico. Blijf kijken, het is Extra Journaal en we beginnen met het belangrijkste nieuws van vandaag. 1,8 miljoen voor huisartsenpost. Minister van Financiën en Gezondheidszorg, Javier Silvania, heeft op Facebook laten weten dat de Raad van Ministers akkoord is gegaan met een bedrag van 1,8 miljoen voor een Curaçaose huisartsenpost. Daar vragen de huisartsen al heel lang over. Eerder deze maand hadden ze ook een werkonderbreking of een onderbreking onder werktijd hiervoor georganiseerd om ervoor te zorgen dat ze daadwerkelijk huisartsen 's nachts in een bepaalde post hulp kunnen geven aan de bevolking. Dat is beter voor de huisartsen en beter voor de bevolking. En minister Silvania heeft nu geld beschikbaar gesteld. Maar dat geld is waarschijnlijk niet genoeg, dat zegt Jerry Semper. Hij is de voorzitter van de Curaçaose Huisartsenvereniging. Hij zegt 1,8 miljoen lijkt veel, maar alle kosten die gemaakt moeten worden zijn eigenlijk nog hoger begroot. Niettemin, we gaan ermee beginnen. En zoals het er nu uitziet krijgt Curaçao vanaf 1 januari 2024 een huisartsenpost of huisartsenposten. Dat wordt allemaal nog verder uitgewerkt de komende dagen. Overleg met bezorgde vissers. Eerder deze week hoorden we al dat Umpie Welvaart, woordvoerder van de vissers op Curaçao, bezorgd is over de situatie dat er dadelijk vanaf 3 april veel vissers en boten vanuit Venezuela weer mogen komen om spullen te verkopen. In overleg met onder meer minister-president Pik Pisas en de douane is de vissers op het hart gedrukt dat alle Venezolaanse boten die komen aan strenge voorwaarden moeten voldoen en dat er een maximum is van 4 boten voor groente en fruit die vanaf 3 april mogen komen en 4 boten met vis. Ernstig misbruik van 8-jarigen. Gisteren vond in de rechtbank van Curaçao een vreselijke zaak plaats. Uiteindelijk is de man veroordeeld tot 6 jaar gevangenisstraf. Het gaat om een man van nu 58 jaar die zeker 2 jaar lang zijn nichtje van toen 7 en 8 jaar oud ernstig heeft misbruikt. In de rechtszaak kwamen er allemaal details naar voren, onder meer dat de man de meisje van 7 en later 8 jaar naar seksvideo's liet kijken. In ieder geval, hij heeft nu de straf gekregen en zal vast moeten blijven zitten. Verder met medicinale cannabis. Giselle McWilliam heeft er vaker om gevraagd, maar nu wil ze echt van de minister van Gezondheid dat er verder wordt gewerkt aan het project van medicinale cannabis. De partij MAN heeft gisteren een persbericht hierover uit laten komen. Daarin wordt onder meer gesteld dat in april 2021 er voor de laatste keer een centrale commissievergadering over geweest is. Bijna 2 jaar lang heeft het parlement niks meer van de plannen gehoord. En nu wil ze daadwerkelijk iets horen van de minister om te kijken of er daadwerkelijk werk kan worden gemaakt van een project dat volgens haar goed is voor Curaçao. MCB verhoogt rente-spaarrekening. MCB heeft bekendgemaakt dat de rente op de spaarrekening zal worden verhoogd. Dat is lang niet gebeurd. Momenteel is de spaarrekening voor particulieren 0,25%. Dat wordt 0,75%. Dat lijkt weinig, maar het is het begin van een opmars dat er weer rente zal worden betaald op de rekeningen. Om te beginnen bij de spaarrekening. Er wordt een oproep gedaan aan studenten die komend schooljaar in Nederland of in een ander land gaan studeren om nu te registreren, zodat ze als ze in het buitenland zijn daadwerkelijk een rijbewijs kunnen halen. Dat kunnen ze doen door contact op te nemen met bureau Rijbewijs op Curaçao of een mail te sturen naar de mailadres voorbereiding-rijbewijzen.puz@gobierno.cw. Het is belangrijk dat de studenten zich registreren, anders kunnen ze geen rijbewijs in het buitenland halen. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan nu over naar de advertenties en daarna hebben we 2 mooie video's voor u. Ready for some delicioso combos? KFC has some finger-licking good ones.
Check is aqui. Chicken salad, biscuit, butter de agua Dasani, of soft drink de 6 ounce para just 9.25. Got company? Go for this delicioso combo. 4 pita galinha, 4 chicken strips, 2 mashed potatoes for only $33.50. KFC's delicioso combos are finger-licking good. Victor Navarro is momenteel op Curaçao. Hij is een onderzoeker van de Universiteit in Barcelona. En hij doet onderzoek naar nieuw Papiamento speakers. Dat zijn mensen die Papiamento als tweede of derde taal leren. Hij onderzoekt op Aruba, Curaçao, Bonaire hoe dat in zijn werk gaat. En geeft daarna meer aandacht aan het Papiamento. Deze prachtige taal die op deze manier meer onder de aandacht komt. We spraken met Victor Navarro die tegelijkertijd ook mij had geïnterviewd als nieuw Papiamento speaker. My interest comes from a long time ago. 10 years ago I lived in the Netherlands as an expat. I was just working in a shop and there I found for the first time the language. I heard Papiamento and I was fascinated by it. I was having lots of questions, so this got serious in the end and I applied for a PhD research, and now I'm dedicating the next 4 years to study new Papiamento speakers. Very interesting. You've been to Aruba already, now you're on Curaçao, then you're going to Bonaire. What's so special about Papiamento? Well, has lots of influences. You can hear some Spanish in it, you can hear Dutch in it, you can hear even Portuguese words in it, Arawak words from the indigenous people. So it's a mixture, a melting pot in itself. And it's interesting for me how all these cultures relate to the mixture. So how the Spanish see the language, how the Dutch see the language, how the Portuguese see the language. So I'm trying to get a wide variety of profiles of people who learn this mixed language. I think it's different for a native Spanish speaker than in comparison to a native Dutch speaker to learn Papiamento. Is that true? I think so, yeah. Maybe for Spanish speakers, seems to me like they need to really forget Spanish for a moment, put Spanish aside, and only focus on a new language. While the Dutch speakers feel like it's a completely new language that they don't know much about. So it's somehow easier because it's from a white page. Als 9-jarige of 21-jarige of 14-jarige naar Mexico gaan om daar te vechten tijdens een groot kickboxgala. Het is een droom voor sommigen en een avontuur voor iedereen die het meemaakt. We waren gisteren bij Team Farao in Zeelandia en zagen daar een training en spraken met 3 jonge sporters die binnenkort naar Mexico gaan om daar tijdens een groot boksgala te kickboksen. Het is voor de eerste keer dat Curaçao deelnemers afvaardigt aan dit toernooi en het is vooral een mooie manier om Curaçao te promoten. We spraken ook met de eigenaar van de boksschool Team Farao. Dat is Yassim Farao. Voor hen is volgens mij een droom om zoiets mee te maken. Dat is voor de eerste keer dat Curaçao naar Mexico te gaan. Internationaal gevecht. Ik ga zelf ook vechten. Er komt een beetje een moeilijke maand voor mij, omdat ik vast natuurlijk in deze maand, dus Ramadan. Maar ik ben gewoon, voor hun doe ik dat voor hun, omdat ik ben mede-event. Ik ga voor de 7 wereldtitel gaan vechten. En daar is onze deal met de promotor van Mexico, dat ik een jeugdjongens meeneem, en talentjes meeneem. Voor de eerste keer dat ze meedoen in Mexico. Leuk. Dus. We gaan zo met ze spreken, maar in ieder geval heel veel succes. En het is mooi dat Curaçao op die manier vertegenwoordigd wordt. Dankjewel. Goed. De vechters die naar Mexico gaan zijn Revi van Gestel, Jessica Noordermeer en Joa Jansen. Ook Bradley Martina gaat mee, maar die was niet aanwezig gisteren voor een interview. Yassim Farao is de leider van het team die gaat vechten voor zijn wereldkampioenschap plaats. Nou, jij bent goed aan het voorbereiden voor de wedstrijd naar Mexico. Hoe oud ben je en wat is je naam? Ik heet Revi en ik ben 9 jaar oud. En je gaat helemaal naar Mexico om te vechten? Ja. Ben je er al klaar voor? Ja, ik ben er zeker klaar voor. Vind je het spannend? Ik vind het heel spannend. Je bent ongeslagen op Curaçao, maar nu ga je helemaal naar Mexico toe. Wat verwacht je van die wedstrijd daar? Ja, ik hoop dat ik win en ja, we gaan zien. En je gaat Curaçao vertegenwoordigen, dat is ook heel mooi, toch? Ja, zeker. Succes! Ik ben Jessica, ik ben 21 jaar. En jij gaat ook naar Mexico toe? En wat verwacht jij ervan? Het gaat een moeilijke wedstrijd worden, maar ik ga alles geven en ik ga winnen.
En vind je het spannend of niet? Ja, dat wel. Maar ik ben er wel klaar voor. Ben je er wel eens geweest? Nee, nog nooit. En je bent er klaar voor. Dat betekent dat je heel veel dat je heel veel getraind hebt? Ja, heel veel. Heel veel succes. Dank u wel. Nou, we zagen jou net al vechten. Je hebt een flinke kracht in je benen. Ja hoor. Nou, het komt wel, want je moet goed trainen en dan word je natuurlijk heel sterk, man. En je vindt het leuk ook? Ja, ik vind het altijd super leuk, joh, want er is niks te doen en ja, je moet gewoon even leuk houden. Dus ja. Wat is je naam? Ik heet Joey Jansen en ik ben 14 jaar oud. 14 jaar oud. Ja. En vind je het spannend om naar Mexico te gaan? Ja, natuurlijk is het spannend, joh. Het wordt sowieso niet makkelijk, maar ik moet mijn best doen en het gewoon leuk blijven. Het moet gewoon leuk blijven. En weet je tegen wie je moet vechten of niet? Ja, ook een jongen, maar ik heb ook een jongen van 14 zo, maar ik heb nog geen wedstrijd van hem gezien, dus ik weet niet echt zeker hoe die vecht. Gewoon erin gaan, vol vertrouwen. En het zag er heel goed uit tijdens de training. Yes sir, dankjewel. Dat waren Revi van Gestel, Jessica Noordermeer en Joa Jansen die naar Mexico gaan. Bradley Martina van 22 gaat ook naar Mexico, maar was niet aanwezig bij het interview. We wensen hen allen samen met Yassim Farao heel veel succes. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Extra Journaal. Ik hoop dat u weer genoten heeft. Morgen zijn we er weer met het laatste nieuws. In ieder geval een hele fijne dag vandaag en tot morgen. Dag.